Agnes, jij bent ons zonnetje en volgens mij kun je vanaf volgende week best telefonisch het weer doen, want het weer in Griekenland is denk ik nog altijd stukken beter dan wat we hier in Limburg hebben. Straks ontmoet Mick Fleuren, een oude rot in de basketbalwereld. Maar ik praat eerst met Ton en Shelly, oftewel de Sheltons, oftewel gewoon Ton en Shelly. Hartelijk welkom. Hallo. Jullie zijn vader en dochter en jullie treden samen op onder de naam Ton en Shelly. En als jullie een avondvullend programma hebben met een compleet orkest, dan is het de Sheltons. Hartstikke leuk dat jullie er zijn. Waar komen jullie vandaan? Ik kom uit Venlo. En ik kom uit Stijl. Uit het Limburgse stijl. Ja. En vader en dochter, hoe lang zingen jullie al samen? 15 jaar. 15 jaar. En gaat dat altijd goed? Ja, altijd prima. Heb je nooit ruzie gehad? Nee, we hebben wel eens een keer een meningsverschil, maar dat voor de avond om is dat voorbij. Ja, en waar heb je dan bijvoorbeeld een meningsverschilletje over? Ja. De hoeveelheid van optredens. Want wie wil er meer optreden? Ja, ik ben eigenlijk wel... De fanatiekste eruit. Je zou eigenlijk verwachten dat hij zou denken van... Shelly, we doen het wat rustiger aan. Nee, ik ga er altijd voor. Dus, Je ziet er wel erg hip uit. Nou, dankjewel. Voel je je ook hip? Ja, ik voel me lekker in ieder geval. Dat wel. Of ik hip ben, dat weet ik niet. Maar ik voel me lekker. Je voelt je wel lekker en op het podium kom je natuurlijk heel goed tot je recht. Wat zingen jullie zoal? Nou, dat is... als Sheltons is het van de jaren 60 tot nu. En dan maken we een avondvullend programma. Maar we kunnen ook dance. Maar dat kunnen we niet spelen. Dat draaien we dan. Dus we maken dan een compleet avondvullend. Wat een discjockey doet, dat kunnen wij er tussendoor. Snapt u? Ja, en doen jullie ook de muziek uit de 90 jaren? Ja, van de jaren 60 tot nu. Ja, want daar had ik het net met Loes Franke over. Hè? Ja, ja. Over 90's, 90 jaren event of evenement. Ja, ja. En dat helemaal terugkomt eigenlijk. Merken jullie dat ook in jullie repertoire? Ja en nee. Want wij zijn dus momenteel, doen we veel Nederlandstalig. En dat is ook heel hot in Nederland. Ik bedoel, dat is te gek als je dus die tenten vol ziet. Hoeveel mensen daarop afkomen. Waanzinnig. Nederlandstalig, en waar moet ik dan aan denken? Ja, de smartlappenmuziek zou maar zo zeggen. De echte meedijners en... Ja, dus wat wij zingen zo al. En ja, ik noem maar, ik zal een aantal artiesten noemen. Pak maar Jannes, Jantje Smit, noem maar op. Maar ja, het puilt uit de zalen. Wat is een nummer wat vaak gevraagd wordt? Wij waren vorig Wat doet jaar... het goed nu op het moment? Van ons? Ja? Als ik je morgen wakker kus. Dat was vorig jaar het meest aangevraagde nummer op de grootste piratenzender van Nederland. En van de andere artiesten, want jullie coveren ook, hè? Jullie doen ook andere nummers? Nou, ik zal dus de komende single verklappen. Dat is een spiksplinter nieuw nummer. Dat is geschreven door 3 mensen. Ja. Guus Smeets, Leij de Bruin en de andere naam moet ik me even goed houden. Het heeft met Palm te maken, maar ik bedoel, die hebben dat nummer geschreven. En dat nummer heet van ik ben verliefd voor altijd. En dat gaan jullie straks ook zingen? Nee. Dat gaan jullie niet zingen? Nee, Jongens. Dat is een verrassing. Hè. Volgende week dan komt die single uit. En je maakt ons allemaal lekker en dan ga je hem niet zingen. Dan komen we gewoon de volgende week toch terug. Nee, maar ik bedoel, dat is nog niet helemaal klaar. Maar dat is... Ja. Dus dat, en Guus heeft ook nog een ander nummer geschreven. Dus, jullie werken er nog aan, dus het zit allemaal in de pijplijn. Jullie treden zo meteen nog een keertje op. Ja. Wat gaan jullie zingen? Jij bent mijn zonneschijn. Jij bent mijn zonneschijn. Is jouw vader jouw zonneschijn voor jou? Ja. Andersom ook, denk ik. Jazeker, meer dan dat. Goed zo. Ik wil jullie hartelijk danken voor het leuke gesprek. Kom terug als die single klaar is en uitkomt. En we gaan straks van jullie weer genieten. Ja, dank je. Mick Fleuren is een basketbaltalent. En als je aan het begin staat van je carrière, dan is het fijn...